Ja, een heel goede unit is die 11 november. Welkom bij Bient miljoen. Grietje Wagenaar, zij en haar hoen Floris. Die doggen dit weekend mooi onder het Europees kampioenschap Dogdance in Stuttgart. Verder hebben we hier de uittrap aan van de Omroep Friesland voedselbankactie. En we hebben het over webshops. Ze zitten als paddenstoel nu te groen. Maar hoe wordt het een succes? Nou, deze vrouw hier rond tafel die begonnen op een zolderkamertje en ben nou internationaal actief. Wie zijn Elma en Anke? Nou, dan is dat vooral Bridget Jones. Die staat echt bovenaan. Bij ons gaat er altijd wel wat fout. We lossen het ook altijd wel weer op, maar het is heel vaak hilarisch. Ja, Bridget Jones, dat denk ik, gewoon visten te grote onderbroeken, constant smoken en vreselijk hopeloze liefdes. Nee, hoe past dat bij jou in het verhaal? Valt echt heel erg tegen. Ja, valt je in? Ja, nee, het is vooral hard werken, maar er gaat altijd wat fout. Ja, we zeggen niet filmpje net wat je hem doggen, ja. Maar dat kan ik wel even ophouden. Dit ben dus spul die ik nooit kopen zou. Ja, misschien had het een cadeautje is bij een verlanglijstje, maar dit is wel heel populair. Ja, absoluut. Ja. En aan het einde van de uitzending koop jij dit ook. Oh, oké. Nou, dat wil ik wel zien. Ja, we zullen even wat door, want hij zit al bij die omheen, hè, Grietje? Ja. Nou, zet Floris maar even op tafel. Wil hij dat, Tingst? Zullen we het eens even een muziekje? Ja, Floris, kom erbij. Want we zullen maar daar hebben over, ja, toch wel een heel belangrijk evenement. Snijn. Kom maar op. Ja, hey. Wow, ja. Ga eens een slik. Ja, dat heb je maar best in de studio. Ja, Dogdance. Dat kent denk ik hier net op de tafel. Nou, maar er kist wel wat mooi aan, hè, mooi Floris. We kennen wat muziekje, jawel. Nou, eerst even hoe snijn. Ja. Want toen bist een Moanalien bist al Nederlands kampioen West, won, ja, Dogdance. Ja. En nou snijn naar Stuttgart. Gaan we het EK. Ja, EK. Is je al wat zenuwachtig? Beetje wel. Ja? Ja. Oh, ik denk het is een domme vraag dat een hoenkind het zenuwachtig is. Ja, hij weet wat er gebeurt. Dus, ja. dus Floris viel zenuwen, hoe kan dat? Nou, ik denk dat er meer zenuwen viel. Ik ben oors er best met de voorbereidingen bezig. Ja, de werkdag volgen ze straks schema om alles een beetje op die het vel kwam te krijgen. Dus ja, hij viel wel aan dat er wat te gebeuren is. Ja, zit die microfoon even dichterbij. Hoe vind je hem, de dames? Ja, heel bijzonder. Dat is een beetje benauwd, hè? Ja, ik heb het normaal gesproken niet heel erg gevonden. Maar dit gaat goed, hoor. Okay. Ja, nou, het is een trainhoen. Zullen wij voor het namelijk even zien naar de act die staat op het EK dost? Ja, is goed. Ja, dat is misschien wel aardig. Nou, vertel eens, want dat is Zorro, hè? Ik ben ook Zorro, ja. En in eerste instantie dan ben we op onderzoek uit naar de vijand. Maar op een gegeven moment haalt er wat grappen uit. En dan krijgen we ruzie. Ja? Ja, dus dan geven we het gevecht aan en dat gebeurt nou zo. Hij stelt me zwaard. In de sprong pakte dat uit mijn hand wij. Hij springt me ondersteboven. En nu geven we het gevecht mij nu aan. En daarna komt nog een verrassing, maar die verklap ik nog net. Nou, wat is dit? Ik was dat dorst op het EK? Ja. Dit is sinds routine bestaat uit 2 delen. Dit is deel 1 en daarna komt er een verrassing. Maar die verklap ik nou net, want waar weet is dat in de toekomst nou wel eens leuk. Ja, maar waarom was je nou Nederlands kampioen mooi? Wat wie je zo goed doen? Er was beoordeeld op 10 onderdelen. Oh. Dus technisch, de oefeningen, maar ik choreografisch, het kostuum, de vloeiendheid, als er wat fout gaat, ja of nee. Dus op alle onderdelen. En dit omdat het toch een compleet verhaal is. Hield het al? Ja, ik wist eigenlijk wel dat dit een goede woord zou. Het punt is, normaal draait het ongeveer een uur mij zijn routine. Dit weer de eerste keer op het EK dat ik hem dwaan ging. Wie een buitenlandse juryleden uit Denemarken. Dus ik vond het wel heel spannend. Ja? Oké, is het genoeg voor het EK? Om daar te winnen? Om daar te winnen? Oh, dat is ongelooflijk moeilijk. Ja, heeft het alles helle? Nee, ik had nog nooit gewonnen. Ik ga al een keer in de finale zitten. En in de finale betekent dat het het beste te zien. Ik ben hartstikke... Is dat lekker dat hij door een gezicht ligt? Dat is lekker. Ja. Bij de beste 10 zitten en als we dat redden, dan ben ik al heel tevreden. En hoe hoger we komen, hoe beter het is. Maar ze zijn alle gigantisch goed. Dan zijn gewoon de beste van de wereld. Nou ja, wij konden net hadden we, mag dat zeggen, op een redactie zeggen we die filmpjes en dan zit iedereen wat te geniezen. Ja. Ik zeg van, nou wat is dit in vredesnaam? Ja. Begreep staat dat wij dat heel veel mensen begrepen? Ja. Of dat je een glimlach hebt, want ik weet het hoe je hem als je. Maar dat is de bedoeling. Ik wil de mensen leid zien. Ik wil dat ze eigenlijk een licht, nou, choqueerd is te groot wordt.
Maar dat was iets verrekt van wat gebeurt je. En dan dat wijze mooi van noemen. alles. Want je ik dacht meer, laat die gewoon lekker draven. Die maakt gewoon, waarom had hij al die zulke moeilijke pasjes dan? Daar ben je misschien wel helemaal het voor. Nee, maar hij draaft ook lekker. Maar als hij de keus had tussen lekker draven of bezig wezen met mij, dan is dat toch echt het laatste wat er lever had. Nou, ik geloof het. Hij zit er zo lekker bij. Ja. Ja, lekker ontspannen, Floris. Ja, Ja, maar niet het is, lekker ontspannen. Jawel, maar ja, dat is een hobby, hè. Dat is voor hem ook een hobby. En de hond wil graag wat te doen hebben. Die wil ik een uitdaging. En dan ze ontwikkelen, ze worden steeds slimmer. Ja. En het is ook gewoon het stukje samenwerking. Nou, Ja, nou haast het kleren, Maar ja, naar nou Rita. Of wel, nou ja, dat mag net. Want anders dan springt hij weer bovenop me. Het hij alles jaren die in. Wat kiest dan veel? Ja, dwanglitten nou hier op Zullen tafel? we het eens een beziekje op in je been? Floris, ga je staan. Ja, een beetje bek. Een beetje bek. Kijk, de vrouw, ik ga al wat naar achteren. Beetje bek. Ik zet mijn glas even op tafel. Of even van tafel. Zit please. Beetje bek. Beetje bek. Ja. Klauwen. En nou een snuitje. Ah, zie je dit? Het is echt een... Hij heeft hem gewoon dresseerd, hè? Goed zo. Nou, maar we applaudisseren? Ja? Ja, tuurlijk. Hij is gek op applaus. Oké. Ja. Dus herhaling. Ja, dresseren zit ik toch nog weer onder. Maar het is gewoon de herhaling waar toch hier dat dwaan gaat. En ken je hem alle hoen? Dit kan met alle honden. Ja, het is net zo dat alle honden hetzelfde dwaan moeten. De dogdancisme is ik vrij in oefeningen. Net alles past bij elke hond. Maar als ik vooral net dwaan, maar de sterke oefeningen uitziek je bij wat past bij het type hond. Een hele zware hond zet net op achterpoorten. Nee. Dus het gaat vast te raar. Nou, en nou is het ook nog een bijzondere dag. Ja, nog een bijzondere dag. Kom maar even. Ja, wat ook is mooi hier, hè? Hij is mooi, jeetje. Hoe oud wordt hij? 8. Oh, nou, Tuut. Nou, Tuut is jou natuurlijk nog. Ja, Is hij daar net wat nerveus voor? nou, hij slikkert nou mijn naam ook, omdat het toch een beetje spannend vindt. En dan is het een beetje goed, maar het zegt van ik doe het wel goed. Hè? Een Oké, bevestigingszitje ja, nou, van... ik vind dat hij het hartstikke goed doet. Hey, succes met het EK. Dankjewel. Sorrow. Zorro. Of, en Floris. El Sora. El Sara, oké. Dat prachtig. Oeh. Hoe vond je hem het? Prachtig. Ja? Knap. En knap inderdaad. Ja. Ja, maar ik dat een beetje apart? Ja. Ja, hè? Ja, nou. Ja, ik heb mooi zitten. Rustig. Ja, dat komt goed, hè? Ik vond het helemaal goed. Oké, mooi. Ja, want we zullen het even over heel wat oors hebben. Want we hebben het over de webshops. Je hebt binnen een duo maar een heel soort succes. Uitsnit, zwaai. En ja, even de principe is, want 1 op de 250 Friezen, het is een webshop. Wist je dat? Nee. Nee, ik ook Dat is niet. echt een heel soort, hè? Ja. Maar een heel soort daarvan, die ging ik weer failliet. Ja. Nou, en je zit hier, want ja, je doet het eigenlijk geweldig. Je doet het hartstikke goed. Hoe kun je dat verkleden? Dat je in My Studio Stationery een succes wilt binnen? Ja, dat weten we zelf eigenlijk ook niet. Wij doen vooral de dingen die we heel erg leuk vinden. We kiezen de spullen die we heel erg leuk vinden. En ja, dat brengt ons op mooie plekken. En mensen vinden dat ook leuk. Dus ik kan jou niet vertellen waarom. Nee, dat... maar er zit wel ergens een Eureka-gevoel bij. Van dat wie van u en daarom is het goed. Wist dat misschien? Nou, ik denk dat het grotendeels is wat Anke zegt. Maar ik denk dat wat wij leuk vinden, heel veel mensen ook leuk vinden. En ik denk ook dat wij heel erg in geloven in wat we doen. En dat je dan soms ook wel risico's moet nemen. Maar Ja. Ik denk dat een heel veel mensen thuis wel eens weten hoe het dan zit met hem en zo'n webshop en wat je hem verkeept. Ik heb even bij hem Delwest om te zien van de zolderkamer naar een echt kantoor. Nou, dit is het resultaat. Ja. Hier hebben we gezeten met z'n tweeën. En hier gebeurde het allemaal. Totdat er te veel pakjes kwamen en we het hier niet meer konden bergen. En toen hebben we besloten om inderdaad verder te gaan. Zoals je kunt zien hebben we veel meer ruimte als bij ons boven op zolder. We hebben in al onze stellingen onze collecties verdeeld. En vanuit hier kunnen we ook werken, rustig ontwerpen en inpakken en uiteindelijk ook versturen. Dus dat is hier veel prettiger dan trap op, trap af bij ons op zolder. Nou, dit is Elma en zij is nu aan het ontwerpen. Zij maakt de spullen die die we leuk vinden. ja, dit is inderdaad waar ik alles maak. En alles wat wij uitgedacht hebben ook echt vorm krijgt. Hier ontstaat het allemaal. Hier maken we wat we leuk vinden. Nou, dit zijn onze verkooppunten. Vooral in het noorden van het land wordt hard gewerkt. Zijn we net begonnen. Dat oranje puntje zijn we zelf. Vanuit hier, Aalsmeer, verkopen we ook.
En sinds kort zijn we de grenzen over naar België. Daar zijn we heel erg trots op. Nou, als je kijkt naar wie is Studio Stationery, wie zijn Elma en Anke, nou, dan is dat vooral Bridget Jones. Die staat echt bovenaan. Bij ons gaat er altijd wel wat fout. We lossen het ook altijd wel weer op, maar het is heel vaak hilarisch. En dat maakt dat we ontzettend veel plezier hebben in ons werk. Ja, hoe is dit om dit te zien? Ja, heel erg leuk. Superleuk, Ja. ja. En waarom? Nou, omdat dat precies is wat we zijn. Dus dat is heel leuk om te zien. Ja. Ja, ik vond het een heel mooi contrast van een zolderkamer. Weet je, dus kennelijk een idee hier van dit is leuk. Want ik wil toch nog even goed zien. Dit is je gruste verkoper, hè? Of Ja, net? nou ja, eigenlijk Nee. deze. Dat is dit het het klemblok. Dat klemblok. Maar wat is je nou? Ja, ik bedoel, er ben ik kantoorartikelen. Ja. Ja, jongens, daar werk ik net warm van, je. Nee, maar ja, ze zijn wel erg leuk. En echt anders. En ik denk ook, vooral in deze snelle tijd, waarin iedereen ook hun mobieltje gebruikt, vinden we het toch ook prettig om eventjes die aantekeningen op papier te maken. Maar dat leuk en niet op een saai wit papiertje. En dat is wat we maken. Ja, wat is het? Want ik zou het een beetje respectloos, maar het is echt een vrouwending. Hè? Het is echt net van man. Hè? Ja, dat denken wij wel. En zeker als je kijkt naar die kleurtjes, dan denken we dat wel. Ja. Ja. En die combinatie tussen je, dan is de vrouw die het een beetje de creatieve ideeën heeft. Ja, uiteindelijk ben ik vormgever inderdaad, dus zet ik het op papier, letterlijk. Maar de ideeën, dat doen we eigenlijk wel samen. En het uiteindelijke eindresultaat, dat komt dan van mijn hand. Maar wat tot dien is eigenlijk wel best wel spannend, Dover zelf zegt. Maar zij hier een idee van, nou, ik vind dit leuk, hier wil ik wat mee. En Doos stapt dan in het bedrijf en dan groeit het. Ja. Hoe verklaren Sto dat succes eigenlijk van je? Ik denk, wat wij altijd zeggen is dat we eigenlijk onze eigen doelgroep zijn. Dus eigenlijk maken we alleen maar wat wij heel leuk vinden. En onze volgers, zeg ik altijd, want we doen veel via social media. Die vinden dat ook vaak heel erg leuk. En wij gebruiken het zelf veel. We vinden het leuk om op te schrijven. Ja, wat is nou een boekje? Was het echt een soort broekst? Het klemblok inderdaad. Dissen? Ja. Nou, ik denk dat het ook wel aan de ene kant wel functioneel is. Dus iedereen snapt wat je erop kan zetten, to-do-lijstjes en dat soort dingen. Maar het is ook leuk om gewoon neer te leggen. En dat snapt niet iedereen, maar inderdaad de meeste vrouwen die snappen dat het gewoon leuk is om op tafel neer te leggen. En het gaat niet alleen om de functionaliteit, maar ook gewoon om een hebben dingetje eigenlijk ook. En hoe kun je het nou dat het vanuit een zolderkamerke in één keer zo groot wordt? Want ik zeg dat boert, maar al die plakken deed je hem lezen bij de Bruna's en al die winkels. Wat is de omslagpunt geweest? Nou, we hebben op een gegeven moment een paar keuzes moeten maken waar we echt naartoe hebben moeten werken. Van zolderkamer en alleen maar doen wat je leuk vindt, naar toch heel bewust kiezen wat je gaat doen. En dat hebben wij afgelopen periode gedaan. We hebben de particuliere kant losgelaten en echt onze spullen die we mooi vinden aan bedrijven aanbieden. Ja, en dat is voor ons wel een omslagpunt geweest. Dus kiezen, dit loslaten. in principe nou. Ja, we doen heel erg ons best om dat inderdaad binnen en buiten Nederland neer te leggen. Ja. Maar het wie dus zou dus een particulier koebedij op een webshop bestellen en dat is nou helemaal gebeurd. Ja, dat is klaar. Ja. En we hebben gelukkig heel veel verkooppunten, dus dat staat heel duidelijk op onze site. Dus mensen die het leuk vinden, die komen heel erg snel ook een winkel tegen waar ze het kunnen krijgen. Ja. Nou is het echt een aardig denk ik om die 100 of 250 of 1 op de 250 vriezen dan te zeggen hoe het wolmaat. Want je hebt ook maar wat dienen. Maar het is wel een succes. En heel het geen dus failliet. Hoe kun je dat voorkomen? Ja, ik heb natuurlijk niet de tip, maar ik denk wel dat het te maken heeft met elke keer kijken naar wat je doet. Duidelijke keuzes maken en daar ook echt voor gaan. En ondertussen vooral niet je plezier verliezen. Dus echt doen wat je leuk vindt. Het is onze passie, hier houden we van. Ja, het kost geen moeite om mensen te vertellen wat wij leuk vinden. En dat is echt. En dat kunnen we gewoon op die manier laten zien. Maar er zitten consequenties in. Je hebt nou 6 mensen op de leerlijst. En dat is heel wat oors. Dat 6 nog eigenlijk hier nog, maar ik stoppen mooi. Ja. Er zijn mensen nog hinkelijk van die. En van je en beiden. Ja. Maar dat maakt het hier niks uit? Nou, ja, tuurlijk. Maar we geloven in wat we doen. Ja. Dus dat maakt het ook dat we daar geen zorgen over maken. We vinden het zo ontzettend leuk wat we doen. Tuurlijk is dit verantwoordelijker, maar we werken met elkaar. Precies, ik denk dat iedereen die voor Studio Stationery aan de slag is, om het zo maar te zeggen, die gelooft daar echt in. Ja. En we zijn eigenlijk overtuigd van
dat het een succes is. Nou, ik vond het leuk om bij hem te wezen. Om te zien hoe geïnspireerd je hem dit dien hebben. En hoeveel lef je hem gewoon hebben om te doen. En je zit al in België. Ik denk dat er nog een soort landen volgen zullen. We gaan ervoor. Vooral, ik ben een gek op. Dat heb ik al te jaren kregen. Ja, dus dat komt helemaal goed. Oké, dadelijk praat ik je verder met Klaas de Vries en Douwe Boersma. Want Joet begint de campagne van de omroep om eten op de helling van de voedselbank. Nou, dus ik vond dadelijk een mooie bregen naar het volgende onderwerp. Vrijwilligers, want ze binnen de kurk deed actief Friesland op Dreut. En van Takkenwiek al ben ze hier op televisie te zien. En wij houden in Bient een vaproken. Goedemorgen. Ik kom van mevrouw Balstra, dus zoek op Harry. Nou, maar we zitten neer, hè? Zo. Nou, jij hebt er wel zin in, net? Jawel. Oké. Ja, dat is gezellig. Hallo. Ik ben Afke Terpstra en ik ben eigenlijk al 20 jaar vrijwilliger hier bij de Ierlanden. En ik help bij het rolstoeldouche. Je moet er niet slapen. Nee, dat is wazig. Nou, hoe komt dat nou? Nou, mijn mem die was dement en daar heb ik een heel soort verzorgen en dan hield zij hulp. En die zei toen op een gegeven moment van, nou, zoals het ik leuk vind om bij zulke mensen wat te helpen. Hoi! La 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 la. Ik vind eigenlijk het leukste het contact met de mensen. Een beetje meegaan in de tankwereld van die mensen, hè? Dus het is koud, dan is het helemaal koud. Nou, dan hebben we een ticketje en dan krijgen ze er door hen heen. Ik wil wel op een kamer komen, hè? Op een afdeling helpen. En dan denk ik nee, want dan is het heel erg hechten aan die mensen. En dat wil ik dus eigenlijk niet. Daar dek ik mezelf een beetje vriend. Het is even wat oor. Zo zitten ze vaak stil op de kamer en nu ben ze een beetje actief. Mijn man doet ook in de weekend daar vrijwilligerswerk weer heel iets anders, maar toch. Yes! Ik vind jij er wel een beetje bij. Dan krijg je er wel wat voor terug. Als ze genieten, dan vind ik het zelf ook heel leuk. Het verriekt je leven wel. Ik vind het wel dankbaar werk. Ja, twee naaie gasten hier aan tafel, collega Douwe Boersma en directeur Klaas de Vries van de Voedselbank in Ljouwert. Welkom, heren. Ja, maar je stuk het hebben over de grote helpactie voor de voedselbank en dat Omroep Friesland joet het startschot voor joen het. Want 6.000 mensen in Friesland hebben het financieel dreigen en krijgen eten via de Etensbank. Maar die banken die krijgen heel iets minder producten. En daarom deze actie in jouw thuis, die kan helpen met het inzameling van eten. Douwe, het zou goed zijn, want dat is een beetje het kloppende hart van deze actie. Zeker dat het gaat om internet. Ja, dat klopt aardig. Men kan op verschillende manieren helpen. Dat is inderdaad een actie betekenen om zo volle mogelijk producten inzamelen. Of je gewoon in de actieweek, dat is 8 december tot en met 19 december, naar de supermarkt. De supermarkt niet maaidoggen. Keep je daar in van de producten en lever het in. Ik kies vanzelf ik thuis even de kost even indoeken van wat ga ik nog te steen en wat bloot maar steen. En hier brengen tussen 8 en 19 december. Maar het grote idee, Klaas de Vries, is dus zo volle mogelijk mensen mobiliseren om eten op te halen. Ja, en dan bij voorkeur houdbaar eten. Eten wat we langer maar in de schap zitten kennen. Wat we doseren kennen als we te kwatten hebben. Dus we hebben de voorkeur aan houdbare producten. Oké. Douwe, daar heeft een lijstje, mooie buis op een site staan. Want hoe kom je buis op een site en hoe weet je meer? Ja, daar hebben we een hele originele URL van bedacht. omroepfriesland.nl/voedselbank. Dus dat is vrij makkelijk te onthouden. Maar als je op onze homepage komt, dan kun je er haast net omheen de komende weken. En daarop zit eigenlijk alles wat we van de meesten verwachten. Wat we van de meesten vragen. Van hoe ziet de actie eruit. En vanzelfs ook dat boodschappenlijstje. Die hebben we even... de kist nog vastzetten? Ja, die zit er nou voor. Er staan alle producten op. Voor het gemak hebben we hem in het Nederlands dienen. Net elke keer in het Fries Kindle goed lezen. Maar ik zeg pasta, ries, blikgriente. Ja, alles wat goed houdbaar is. Alles wat houdbaar is, wat we heel graag hebben. En dat lijstje kun je van gemakkelijk even uitprinten om mee te nemen naar de supermarkt. Maar de deelnemende supermarkt die gaat die lijstjes dadelijk al hier te lezen. Kunnen we dat ook zien, waar die supermarkt zitten? Ja, dat hebben we in de kaartje. Dat kaartje wordt alle dagen nog weer bivuld. We zitten op een... er is weer een hele ploeg bikaam.
Wat is Bieke? Nogal weer supermarkten. We zitten op een meer dan 100 supermarkten die het maaidoggen. Het grootste pad doet gewoon volledig 2 weken mee. Maar er is ook een pad die zei van nou, we hadden te veel acties, dus we doen alleen 1 of 2 dagen mee. Dus, maar ja, uiteindelijk wordt het al voor hetzelfde doel en zo volle mogelijk producten ophellen. Ja, producten ophellen. Die listjes die hingen daar dus in de supermarkten. Ja. En mensen kunnen dan je kunt listje gewoon meenemen de supermarkt in. Een product of meerdere producten uitzieken naar de kassa gaan. Het wordt wel vaker dingen, dus het is net heel naai. Maar, nee, het is net naai, maar het is mooi voor de crisis dat mensen een impuls krijgen wat de Jan. We maar serious request en heel het mensen joegen vliegen hierek. De Vries, hoop je een beetje op dat effect. Dat je dan een gekkenhuis ontsteert en dat die omroep, die studio's hier aan zijn groot vol komt te staan. Ja, alsjeblieft. Ik bedoel, dat is wat we willen. En natuurlijk, willen we graag dat het net naar crisis oer is, maar dat de voedselbank positief in het beeld van het winkel in de publiek en dus geversbloed. Dus, ja, maar dan moet je nou wel even onjan hoe noodzakelijk het is. Ja. Want ik zeg wel vaker dat ik wat voor het jaar maak, maar ik twijfel ook wel eens. Ja, wij hebben de laatste jaren een ontzettend sterke groei en een toename van klanten kregen. Kun je het onjan hoeveel het is? Wij hebben in het jaar 2012 in dat winterseizoen hier wij een groei van 35%. Dat is het jaar daarop. De afgelopen winter is dat er wat terugzakken naar 15-20%. We verwachten dat we dit hier toch nog 10-15%. Maar hoeveel gezinnen hebben we het dan? Nou, we hebben het in de stad Lauwert hebben we op dit moment 420 gezinnen. Stad Lauwert. De totale klanten die wij in Voedselbank Lauwert van pakketten verzenden, dat binnen de 434 op dit moment. En we verwachten dat we in het eind van de winter op 400 pakketten zitten. Ja, en dat we dus heel tijd, zonder die crisis is het heel tijd meer worden. Ja, het is de hele tijd meer worden. En natuurlijk, ik heb het over pakketten, maar er zitten meesken achter. En je hebt het dan toch een gauw oer, een 1200 meesken die wij van eten verzenden. En dat is, als je erover nadenkt, dan is dat voor de gemeente Lauwert is dat meer dan 1% van de bevolking. Dat is een soort. En het spul wat nou ophellen wordt, daar heb je hem echt verlet van? Want dit is houdbaar spul? Vooral houdbaar spul, omdat dat kan je doseren. En wist nooit was het taspielencrisis van de industrie en van de winkels daar best afhankelijk van wat er op een dag oerbloed. Kwartlieden hebben natuurlijk een hoop fruit en groenten extra krijgen. Dat ken ik samen opdroegen. En dan is het belangrijk dat als die ingrediënten heeft wat vers is, dan heeft een blikgriënte of een potgriënte. En is ook zo wat. Ja. Hoe zit dat dan nou, Grietje, als dit verhaal je is, dat we jammer hadden voor voedselbanken? Ja, ik vraag me nou, is het aanbod waar je hem binnen krijgt nou ik minder worden als in verhouding tot het de meesten groeien? Ik vind het wel een noodzaak, ja. Want eigenlijk moet het net kennen, vind ik, in Nederland. Ja. En dat het te kwatten binnen. Maar zo dan maar zo'n briefje gewoon een hele doos vullen? Nou, ik weet net ook een hele doos vullen zo. Maar het is wel goed om er besteld te staan. Ik zoek zeker inkomend wagen. En met name voor de crisisdagen natuurlijk. Ja. Maar het is met name, denk ik, heel goed om er besteld te staan. Dat dit bestaat. Ja. En natuurlijk wordt heel vaak genoemd. Maar dat kwartje echt valt. Ja, nou ja, daar hoop je ook, denk ik dus op. Ja, als wij twakkersvolle gezinnen hebben nou, als jouw hier lieden, dan betekent ik dat twakkersvolle eten binnen krijgen moest. En wij slag je er nog steeds behoorlijk in. En het enthousiasme bij het winkelend publiek is ik heel heeg. Dat zei we van de weekend. Ik was jongen bij een grote actie die we hier in de stad houden hebben. Maar we moeten er natuurlijk heel erg aan trekken, nationaal. En zeker als de aanvoer van het land wat terugvalt, ben wij heel erg afhankelijk van uw lokale aanbieders. En dat is een van deze dingen die daar erg in meespelen. Het is deze actie die de komende maand gebeuren. Want nog even voor het programma, Douwe, dat kun je dan wel even schetsen. Nou eerst acties bedenken, dus mensen kunnen zelf acties bedenken. De komende week meer vooral bedoeld om zelf acties te bedenken en om zo volle mogelijk producten al op te hellen. En dan vanaf 8 december dan wordt het dat goed is hier een drukte van belang. Dan kun je mensen die producten brengen. Je kan het gewoon als particulier brengen en je kan bij de supermarkten del. Dus ja, het is. Dus dat kind zou wezen dat wij tussen onze bureaus al je dozen gaan. Verleden jaar had het bij Noordien in Greens en daar had ze een hele grote ontvangst haal. Nou, dat zie
graadvol wordt. En dan gaat het maar verder, dan gaat het naar de redactie staan, de kantoren enzovoort. Ik heb begrepen dat zelfs op het kantoor van de directeur producten staan. Dus uiteindelijk, ik hoop dat we Safia komen, want dan zou het een heel groot succes wezen. Maar ik ben heel benieuwd. Op een website is eigenlijk alles te volgen. Er komen nog webcams te hangen in de studio's, waar we alles inzamelen. En het is... en dat we enigszins met een beetje van die sfeer krijgen van Serious Request, dan heb je als je mensen graag te bieden. Ja. Tegen dank voor je verhaal. Graag gedaan. Ja, dit bent voor jou. Morgen zit je de haatrolspeler van de nieuwe omroepserie De Uitvlecht. En daar zullen we maar praten over het verhaal wat hij daar vertellen wil. Zit ik een liefst persoonlijk verhaaltje. Dat is morgen. Nou, rap naar de door van Sint Maarten.